Wil je meer panelen, heb je ook een omvormer nodig. In dit geval liggen alle panelen aan dezelfde kant van het dak. Dus heb ik gekozen voor een stringomvormer. In dit geval de Goodwee. En wel de Grid-Tied PV Inverter GW1500XS. Dus er zit een wifi in. Dus we gaan het dus even bekijken als we hem uitpakken. Plakband. Dus een mes. Goed met de vingers begeleiden dat je nooit te diep snijdt. En zo ziet het er van binnen uit. Keurig kunststof buffers. Doosje. Wat uit te nemen is. Daaronder zien we al de omvormer. Maar we gaan eerst even het doosje bekijken. Het begint al met een waarschuwing. Dat je de communication terminals moet installeren. Anders zal het niet werken. Nou, wat zit er in het doosje? Een wifi-module. Een beugel. Die even lastig met één hand eruit te krijgen is. Voor de ophanging van de inverter. Dus die schroef je vast en dan hang je hem zo aan. Aluminium plaatje. 3 schroeven. Nou, die zijn er ook keurig bij geleverd. 3 schroeven en pluggen. Wat zit er nog meer in? Een connector voor de AC-spanning. Aansluiting. Nou, een ground aansluiting. Ja. En dit zal dus inderdaad dat RS communicatieding zijn wat je dus niet moet vergeten aan te sluiten. Er zit al een lusje in. En nog een ander onderdeeltje. Er zit wel een sleuteltje bij. Als die in elkaar zit. Want er zitten hier kliksystemen in, net zoals bij een MC4 connector. Maar in dit geval is het een andere connector. Dus ook een veel grotere clip nodig om het weer uit elkaar te krijgen. Een paar MC4 connectors. Krimpuitvoering. Dat betekent, je hebt dus een krimptang nodig hiervoor. Of je moet andere gebruiken. En een boekje. Of tenminste een envelop met wat boekjes. Opengemaakt. Het inspectierapport. Nou, het ziet er allemaal pas natuurlijk. Dit lijkt wat, een Quick Installation Guide. Maar hij is ontzettend veel talen. En als je dan kijkt naar wat erin staat, dan zijn het eigenlijk gewoon een paar waarschuwingen. Oh, achterin staat installation. Nou, dat is misschien wel handig om eerst even door te gaan lezen. Hier staat ook op wat er allemaal in hoort te zitten. Dat je hem van elkaar, van de muur, hoe ver verdeeld moet hebben. Nou, dat is zeker het bekijken waard. En een boekje hoe je de wifi moet instellen. Nou, ook handig. Dus bij elkaar een heel doos met spullen. En dan gaan we nu de omvormer zelf eruit tillen. Gewoon aan beide kanten een hand en tillen. Dit is dus eruit getild.
keurig in een zak. Een labeltje, dat toch echt die connector eerst gedaan moet worden. Goed, ik ga hem even verder uit elkaar halen. De blokken los. De omvormer op zijn rug. En nou, dat is hem. Aan- en uitschakelaar. Aansluitingen voor het zonnepaneel. De communicatieplug, waar je dus de wifi-stick in kan doen. Hier de onduidelijke ronde connector met het jumpertje erop. En hier de AC output. Nou, hoe het vast zit, gaan we nog even beleven. En aan de onderkant de beugel, waar hij dus straks aan hangt. Hoppakee. Andersom natuurlijk. Ik ga de boel verder bekijken. Met name het boekje. En dan kom ik er later op terug als er een vervolgstap te melden is. En misschien ook nog wel als die opgehangen is en in gebruik gesteld wordt. Hou dus dit kanaal in de gaten, abonneer eventueel. En heb je vragen of opmerkingen, dan lees ik dat wel hieronder. Tot de volgende keer.